Na het zoveelste uitstel neemt minister Weerwind de twijfel weg over de komst van het justitieel complex in Vlissingen. Het moet er komen. Ja, het aantal gedetineerden dat neemt toe en daarom is dit complex in Vlissingen nodig. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Russen zeer geïnteresseerd in windmolenparken. En achtergroepers zwoegen voor het laatst op deze toets. Goedenavond. Minister Frank Weerwind van Rechtsbescherming komt voortaan ieder jaar naar Vlissingen om persoonlijk polshoogte te nemen van de voortgang van het justitieel complex Vlissingen met een extra beveiligde gevangenis. Aanleiding voor deze belofte is het zoveelste uitstel van de bouw en de nare herinneringen die dit oproept bij Zeeuwse bestuurders aan het debakel rondom de Marinierskazerne. Het complex komt er dus, bezwoer Weerwind vandaag tijdens een bezoek aan Vlissingen. Frank Weerwind wond er geen doekjes om tijdens een bezoek aan Vlissingen. In de zaal een gedeputeerde, wethouders, gemeenteraadsleden, statenleden en inwoners. Die allemaal maar één ding willen weten. Komt dat justitieel complex Vlissingen er nou nog of niet? Weerwind had een duidelijke boodschap. Het justitieel complex Vlissingen komt er. Eigenlijk zou het justitieel complex à la Vught al in 2026 opengaan. Maar het is in totaal 4 jaar uitgesteld tot 2030. En van uitstel kan afstel komen, weet Zeeland van de Marinierskazerne. Maar dit keer kon het niet anders, stelt Weerwind, door onder meer het stikstofdossier. Het uitstel zorgt voor gestegen bouwkosten, maar dat gaat geen roet in het eten gooien. Het moet er komen. Ja, het aantal gedetineerden, wat we aanhouden en wat we ook willen verspreiden over het land om niet dicht bij elkaar te houden, dat neemt toe. Daarbij sluit ik mijn ogen niet voor naar de toekomst en daarom is dit complex in Vlissingen nodig. De minister bekeek voor de bijeenkomst het terrein waar ooit de Marinierskazerne en nu dus het justitieel complex moet komen met EBI-gevangenis. Weerwind beseft heel goed dat hij de zoveelste bestuurder is die beloftes over het terrein komt doen. Hij snapt het wantrouwen van de Zeeuwen, maar hoopt dat hij ze na vandaag overtuigd heeft. Ik ben hier in Zeeland, nuchter volk, die zegt ook tegen mij eerst zien en dan geloven. En gelet op het verleden, de Marinierskazerne, wat zich heeft afgespeeld hier, een uitstel, laten we eerlijk zijn, 4 jaar, dat schept geen vertrouwen. En dat hoor ik ook terug. Ik heb ook horen zeggen van ik geef u het voordeel van de twijfel, maar ga wel aan de slag en versnel waar je kan. En we gaan naar het gemeentehuis in Vlissingen. Daar staat voor ons Ariane Lafort. Ja, Ariane, de hamvraag van vandaag is natuurlijk, heeft hij de Zeeuwen weten te overtuigen? Ja, minister Frank Weerwind is een bevlogen spreker. Als je hem hoort praten, ja, dan moet je bijna wel geloven dat het dit keer met het justitieel complex wel goed gaat komen. Maar ja, het trauma van die Marinierskazerne zit nog steeds diep na al dat uitstel, uiteindelijk afstel. En je merkt dan ook na zo'n bijeenkomst als vandaag dat nog niet iedereen overtuigd is dat het met het justitieel complex wel goed gaat komen. Er waren zoveel openingen nog. Hij kon niet in een glazen bol kijken. Hij kan niet voorspellen wat er gebeurt. En ook ja, de vraag van waar komt het extra geld vandaan als er extra geld moet komen, werden niet voor mij naar tevredenheid beantwoord, waardoor er toch een twijfel blijft. En nu? Ja, nu valt er niks anders te doen dan afwachten en het nauwlettend in de gaten te houden. En ik hoop dat de minister ook aan zijn woord houdt om jaarlijks toch even dan hier naartoe te komen. Om ons bij te praten inderdaad of het nog op schema loopt en of alle verwachtingen nog steeds hetzelfde zijn. Ja, Ariane, twijfel, afwachten, controleren. Wat gaat er nu eigenlijk nog gebeuren? Nou ja, als het goed is komt de minister dus naar eigen zeggen ieder jaar terug naar Vlissingen. Hij zei ook dat de Vlissingers, dat de Zeeuwen gaan merken dat er binnenkort echt begonnen wordt met de werkzaamheden. Zo wordt begonnen met de aanleg van het landschapspark dat rond het justitieel complex moet komen te liggen. En belangrijker, er wordt een begin gemaakt met de aanbesteding, zodat aannemers zich kunnen intekenen voor werkzaamheden. Ariane, dankjewel. Rusland spioneert op onder meer de Noordzee met als doel om belangrijke datakabels en stroomverbindingen van windparken in kaart te brengen om te kunnen saboteren. Dat blijkt uit onderzoek van de Deense publieke omroep in samenwerking met collega-omroepen in Noorwegen, Zweden en Finland. De Russen varen in het gebied met vissersschepen en marineschepen zoals deze met gewapende bemanning aan boord. De schepen zetten hun locatie- en identificatiesystemen uit. Door het radioverkeer van de Russen te onderscheppen konden de journalisten de activiteiten van de schepen toch volgen. Volgens Rusland is er van de beweringen niks waar en voeren de schepen wetenschappelijk onderzoek uit.
De 37-jarige vrachtwagenchauffeur die eind vorige maand betrokken was bij het dodelijke ongeluk bij Grijpskerken blijkt toch niet onder invloed te zijn geweest. Na het ongeval werd de man uit Roosendaal aangehouden en meegenomen naar het bureau omdat uit een speekseltest bleek dat de man wel onder invloed was. Maar uit een bloedonderzoek nu blijkt dat er geen verdovende middelen zijn aangetroffen. Bij het ongeluk kwam een 39-jarige man uit de gemeente Veren om het leven. Hij moest uitwijken voor een stilstaande vrachtwagen en botste vervolgens frontaal op de tegemoetkomende vrachtwagen van de Roosendaler. Kunstmestfabriek Yara wil meer hulp van de overheid bij het vergroenen van de fabriek in Sluiskil. Op het havencongres in Rotterdam zei de Nederlandse topman van Yara dat Nederland het lastigste investeringsland is. Hij wijst naar de Verenigde Staten die meer geld uittrekken voor vergroening en daardoor aantrekkelijker zijn om erin te investeren. De fabriek in Sluiskil is volgens Yara de efficiëntste kunstmestfabriek ter wereld. Yara draaide vorig jaar in Nederland een verlies, terwijl het concern wereldwijd een forse winst wist te boeken. Voor het laatste jaar doen kinderen van groep 8 de eindtoets, beter bekend als de CITO-toets. De uitkomst van de toets bepaalt mede naar welke middelbare school ze gaan en vooral op welk niveau. De eindtoets wordt volgend jaar vervangen door de doorstroomtoets. Maar daar is niet iedereen blij mee. Opperste concentratie in de klas van groep 8 van de Molhoek in Capelle. In heel Zeeland werkten 2 dagen lang bijna 4000 Zeeuwse leerlingen de toets af. Ik vond het niet zo heel erg spannend, want voor mij ging het best wel goed. Ik vond het best spannend. We hebben natuurlijk wel geoefend in een oefenboekje. Maar de vragen op de echte eindtoets zijn wel wat moeilijker dan in het oefenboekje. De eindtoets kan voor flink wat stress zorgen, al is deze niet doorslaggevend. We gaan daar niet extra nadruk op leggen of extra druk op de kinderen leggen, want dat is natuurlijk niet de bedoeling. De CITO-toets, ofwel eindtoets, wordt volgend jaar vervangen door de doorstroomtoets. Grote verschil is dat deze niet wordt afgenomen in april, maar in februari. Ik sta er eigenlijk best wel open in hoe die zal zijn. Maar ik hoop wel dat het voor de kinderen niet extra druk gaat zijn of zo. Omdat hij nu wel dan volgend jaar weer voor het definitieve advies komt. En ja, een kind is natuurlijk sowieso meer dan alleen een toets. De resterende maanden op de basisschool staan vanaf nu vooral in het teken van leuke dingen. We zijn al hard aan het oefenen voor de eindmusical. En kamp komt er ook aan. En ja, voor de rest is het gewoon nog een beetje de dingetjes afronden. Het is fijn dat er dankzij de vele toeristen meer winkels en horecagelegenheden zijn. Maar verder staat het draagvlak voor toerisme in Zeeland onder druk. Dat blijkt uit onderzoek van het kenniscentrum Kusttoerisme onder inwoners van de totaal 8 Zeeuwse gemeenten aan de kust en in het binnenland. Aan de kust is het draagvlak kleiner dan in het binnenland. Van de ondervraagde kustbewoners vindt slechts een derde dat hun gemeente een toeristische bestemming moet blijven, tegen iets meer dan de helft van de inwoners van de binnenlandse gemeenten. Serafina liep aarzelend de natte plakkerige trap af. Wie leest er het mooist voor van alle Zeeuwse leerlingen van groep 7 en 8? Daar draaide het om tijdens de provinciale finale van de nationale voorleeswedstrijd. En als je echt voor zo'n groot publiek mag voorlezen, dat is wel heel erg gaaf. Want dan zie je ook die ogen, die staarogen en zo helemaal mee erin gaan en zo. Dat is heel gaaf. Ik geniet er heel erg veel van, maar ook heel erg spannend hoor. Bulle keek naar het schuim onder zich. Hij kon het nog halen. Het is leuker om aan voor mensen te lezen dan als iemand voor mij voorleest, is het ook leuk wat de juf ook deed en doet. En daardoor heb ik ook inspiratie gekregen om zelf ook te gaan lezen. Aan de Zeeuwse finale deden 12 leerlingen mee. De winnaar mag op 24 mei de Zeeuwse eer verdedigen tijdens de landelijke finale in Utrecht. En dat gaat Danisha uit Middelburg doen, die we net ook al zagen in deze bijdrage. Zij is dus de winnaar en duimen voor haar dus op 24 mei. Al ruim 200 jaar subsidieert de stichting Middelburgs Studentenfonds Zeeuwse theologiestudenten of pastoraal werkers. Het fonds werd in 1821 opgericht door een voorloper van het Zeeuws Museum. Een van de oprichters is de voorouder van de huidige voorzitter van het fonds, Hugo Schorer. Dit is het verslag van de oprichtingsvergadering in februari 1821. Dat verslag is ondertekend door de oprichters, die staan hier dus met name genoemd. Die oprichters hadden een duidelijk doel voor ogen. Om studenten theologie financieel te ondersteunen. Er was toen in die tijd was er een gebrek aan studenten theologie en aan predikanten. En dus een aantal Middelburgse
burgers die vonden het nodig om daar wat aan te doen en hebben toen een fonds opgericht waaruit die studenten financieel ondersteund konden worden. Bij de oprichting is 80.000 gulden ingelegd. Dat geld is belegd en van de rente worden nu nog steeds studenten financieel ondersteund. Zo ook Jannie Blankenstein uit Veren. Het is het boek Groene Theologie. Dat is een boek dat gaat erover of en hoe je, als je in de Bijbel leest, of je dan iets kunt zeggen over duurzaamheid, zorg voor de aarde. En dat is ook het onderwerp van mijn scriptie. Dus vandaar dat ik dit boek onder andere van het geld van de stichting heb gekocht. Blankenstein doet een master om predikant te worden. Ze staat in deeltijd al op de kansel in Vlissingen en daarnaast besteedt ze haar tijd aan haar studie. Er zijn veel studenten net als mij die op latere leeftijd gaan studeren, die dan daarvoor vaak ook wat minder moeten gaan werken. Heb ik ook gedaan. Ik ben deeltijd gaan werken. Dus het betekent gewoon dat je er dan heel erg moet letten dat alles financieel nog lukt. En dan is zo'n stichting die daaraan bijdraagt, ja, daar zijn we ze heel erg dankbaar voor. De stichting is dus nu nog steeds van belang voor het voortbestaan van predikanten en theologen in Zeeland. Het is eigenlijk nog steeds actueel. Ja, eigenlijk wel. Ja. En het blijkt toch nog steeds in een weliswaar kleine behoefte te voorzien. Maar zolang dat gebeurt, denk ik dat wij doorgaan met het fonds. Ja. Het startte bewolkt, maar die wolken maakten snel plaats voor de zon. En terecht. Daardoor werd het ondanks de sterke wind toch nog zo'n maximaal 16 graden. Morgen wordt een heel ander plaatje. Regen, buien, de hele herfst-bingo-kaart komt voorbij. Want het gaat ook nog harder waaien. Bij max wel 11 graden. Dat dan weer wel. De dagen erna wel weer warmer en vooral ook zonniger. En tot slot nog goed nieuws voor binnenvaartschippers in Hansweert. Want vanaf deze zomer kunnen ze daar weer makkelijker van boord af. Rijkswaterstaat gaat daar de loopbruggen en wachtplaatsen vervangen. Over de staat van de steigers wordt al langer geklaagd door de schippers. Maar binnenkort kunnen ze daar dus gewoon weer aan wal zonder te apenkooien. Meer hierover op onze site en in de app uiteraard. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.